Ja, Inge, het is prachtig weer in Kopenhagen. Maar de Deense televisie mag toch minstens wel van zijn make-up girls verwachten dat ze op tijd zijn. Goedemorgen, Eske. Kunt dat nu leed? Anders kan er vast eens. Axel heeft gelijk. Schiet nou maar op. De mensen kunnen niet zonder make-up voor de camera's verschijnen. In Brussel begroet Gaston de morgen in gala. Maar hij draagt dat prachtige rockkostuum niet voor zijn duiven. Nee, Gaston is zaalwachter bij de Raad van Europese Ministers. Hij is dol op zijn duiven. Maar net als de ministers gehoorzaamt hij steeds de stem van zijn plicht. Gaston, Gaston, zet u aan uw zot, mijn schoon kostuum op dak. In West-Berlijn herinnert het zonnetje aan de dagelijkse plicht. Fritze Lehmann gaat op zoek naar vuile ramen. Glazen wasser in West-Berlijn. Nou, Fritze, er zullen toch wel gemakkelijke manieren zijn om je boterham te verdienen. In Londen begint de dag naar traditie, kalm en bedaard. En Patrick O'Brien, die ook een rol speelt in ons televisieverhaal, gaat even kalm en bedaard op weg om de traditionele Engelse dorst te lessen. In het vlakke Hollandse land is iedereen al vroeg op en boer Jans heeft al een halve dagtaak achter de rug. En na het werk volgt de onvermijdelijke echt Hollandse klompendans. Komen jullie? Ja, eten. We zijn nu in Parijs. En dit is monsieur Duval, precies op tijd. Zelfs een ongelukje met zijn scheermes heeft hem niet van zijn dagelijkse routine kunnen afbrengen. Monsieur Duval zou dan ook wel zijn keel moeten afsnijden om ooit te laat op kantoor te verschijnen. Hier is hij 40 jaar boekhouder geweest. En vandaag wordt het allemaal anders. Ja, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uur precies. Inge komt nooit ergens op tijd. Maar ja, dat is iets dat de mensen van de Deense televisie al lang hebben leren accepteren. Come on. Come on. Come on. Come on. Axel werkt ook hier. Hij is de man van de requisieten. En hij leeft in een wereldje helemaal van hemzelf. Nou ja, niet helemaal van hemzelf. Kom nu, schud dat niet, die wendt op haar af. Hij heeft gelijk, Inge. Schiet nou maar op. De kok zit te wachten om te worden geschminkt. Axel zal het heus wel overleven. Maar de huisvrouwen van Denemarken hebben recht op hun kokdemonstratie. De kok is een beroemd man en zijn recepten zijn beroemd. Zodra je klaar bent, Inge, zal de televisie hem binnenvoeren in duizenden huiskamers om er vlak voor de ogen van de huisvrouwen een soep à la rose te maken. Rozen? Axel, wat doe je nou? Eentje maar, Inge. De rest zijn voor het ballet dat vanavond voor Eurovisie optreedt. In Brussel zijn de ministers hard aan het werk voor de eenwording van Europa. En Gaston maakt van de gelegenheid gebruik om oude vriendschapsbanden te vernieuwen. Gaston, let op je werk. Daar heb je de Vlaamse televisie nieuwsdienst. Hallo Gaston, hier zijn we weer. De bijeenkomst van de Raad van Europese Ministers is een historische gebeurtenis. En Gaston zal ervoor zorgen dat het alziend oog van de tv-nieuwscamera een prima plaats krijgt aangewezen. Gaston weet dat dankzij de televisie deze belangrijke vergadering in heel Europa te zien zal zijn. Elke dag worden er gefilmde actualiteiten uitgewisseld tussen de Europese televisiestations om nog diezelfde avond te verschijnen op de beeldbuizen. Wat vandaag televisienieuws is, is morgen geschiedenis. Het is middag geworden intussen en we zijn weer in Londen. Pat is nog steeds aan het werk, maar niet van ganse harte. Vandaag speelt het nationale voetbalelftal van Ierland tegen Engeland.
En op zo'n dag moest een rechtgeaarde supporter van Ierland toch niet hoeven te werken. Arme Pat, hij kan de uitzending wel horen, maar hij was toch wel graag een beetje groter geweest. Dan zou hij ook iets van de wedstrijd hebben kunnen zien. McFarland shoots! It's a goal! Crowd's gone crazy! And again an Irish attack. Bingham shoots and MacDonald dives to save, but Casey rushes in and it's a goal! McFarland again takes the lead. En terwijl op de Engelse televisieschermen het gevecht voortwoedt, beklimt Fritze Lehmann in West-Berlijn een plaats op de eretribune bij dezelfde wedstrijd. Op een paar meter afstand van het ijzeren gordijn, in een geïsoleerde stad, kijkt Fritze naar zijn lievelingssport. Al wordt de wedstrijd in werkelijkheid ook honderden kilometers hier vandaan gespeeld. Daar bricht de Ierse Leifer Peacock door. Schuss, Tor! Hurra! Hurra! Doch gibt England den Mut nicht auf. Hallo, was gibt's da oben? So eins für Irland! So eins für Irland! So eins für Irland! En zo gaat het laatste nieuws over de internationale betrekkingen door het ijzeren gordijn. Foul! Schiedsrichter pfeift das Tor ab. Mensch, sei doch ruhig, das war ja kein Tor. Das Tor zählt nicht. Das Spiel geht weiter. We zijn weer eens terug in Parijs. Maar van televisie en voetballen heeft monsieur Duval geen weet. Hij weet zelfs niet dat er buiten belangrijk bezoek arriveert. Belangrijk genoeg om te worden verwelkomd door de directeur zelf. Kijk nou toch eens, dat is madame Duval. Wat moet zij nou bij het kantoor van haar man? En haar taxi wordt voor haar betaald, doe maar. Nou ja, het is toch ook een bijzondere dag. Comment dites-vous? Monsieur le directeur me demande. Bien, j'y vais tout de suite. Bij de directeur komen? Wat kan dat betekenen? Cher monsieur Duval, soyez le bienvenu parmi nous. Mais donnez-vous la peine d'entrer, je vous en prie. Asseyez-vous. Mon cher collègue, au nom de tout le personnel de la maison Petit et Fils, je voudrais vous dire quelques mots d'hommage et d'estime. Namens het hele personeel richt de procuratiehouder een woord van waardering tot de collega die nu op het punt staat te gaan genieten van zijn welverdiende rust. Met stijgende ontroering luistert monsieur Duval naar al deze hartelijke woorden. Partir, c'est mourir un peu, dit le proverbe. Nee, de weemoed van het afscheid, dat is niet het onderwerp waarover monsieur le directeur zal spreken. In de eerste plaats heeft de vorige spreker hem natuurlijk al het gras voor de voeten weggemaaid. In de tweede plaats is het niet nodig om bedroefd te zijn. Monsieur Duval gaat deze kleine familiezaak die door vader werd opgericht verlaten. Maar nu zullen de Duvals zich gaan voegen bij een veel grotere familie. Een familie die bestaat uit de 50 miljoen televisiekijkers in Europa. Dit geschenk zal zijn horizon verbreden, zoals het ook de onze verbreedt. Een venster op de wereld. In Nederland is op dit ogenblik de wereld een waar slagveld. Maar om 5 uur zijn de kinderen ineens verdwenen. Vanwaar deze plotselinge wapenstilstand? De kinderuitzending van de Nederlandse televisie. TV neemt een belangrijke plaats in het leven van de kinderen van nu. Ze zien het thuis en op school is televisie een welkome aanvulling van het onderwijs. Oh ja, toch niet eens, professor? Oh, waar was je genoeg al die chocolade, banket? Terwijl de Hollandse jongens en meisjes veel plezier hebben met professor Snuffel, spelen in Kopenhagen Axel en zijn rozen hun bescheiden rol in de voorbereidingen van de grote Eurovisie-uitzending van het Deense ballet. Er zijn kabels uitgelegd, de zender is opgesteld en nu krijgen de camera's hun plaats. De drie camera's zullen een zo afwisselend mogelijk beeld van het ballet moeten geven. De regisseur wil ze vrij hoog hebben en tamelijk ver uit elkaar. Nee, niet je roze, Axel.
zo. Zij zijn de schoolbank. In een goed ballet is technische perfectie natuurlijk een eerste vereiste. En dat geldt in niet mindere mate voor goede televisie. Voor allebei moet er heel wat worden gerepeteerd en voorbereid. Alright. 8:00. Het ogenblik waarop heel Europa zich voor het beeldscherm zet en via het televisienieuwsjournaal getuige is van de belangrijke gebeurtenissen van de dag. Telkens geen duimbreed toegaan. Na de inspanning de gretig aanvaarde beloning uitgereikt door koning Boudewijn zelf. In het splinternieuwe congresgebouw bij de Kunstberg te Brussel was vandaag de even nieuwe Belgische minister van Buitenlandse Zaken, de heer Wigny, op de afspraak met een aantal zijner ambtsgenoten van de Europese gemeenschap R6, onder wie de heer Jurville, Frankrijk. De ministers die vergaderden onder voorzitterschap van de heer Balke, Duits minister van Kernenergie, moesten eigenlijk beslissen over de definitieve vestiging van de zetel der verschillende Europese organen. À Paris, cet après-midi, les plus jolies mannequins de France ont présenté une collection de robes en coton. De Duvals, de nieuwe aanwinst in de grote Europese tv-familie, zijn verrukt over het wonder dat zijn intrede heeft gedaan in hun huis en hun leven. La ligne téléphone. Ce monsieur voudrait bien connaître le numéro. Voici le numéro 57, Illusion Tropique. C'est une Vous voyez que le chapeau va revenir à la plage. Robe d'après-midi, entièrement en coton. Voici la dernière robe de la collection. Fortunella, un vrai succès. Nagewuifd door koningin Juliana en talrijke belangstellenden, glijdt de nieuwste aanwinst van de Nederlandse koopvaardijvloot te Rotterdam statig in zijn element. Over enkele minuten zullen wij beginnen met een Eurovisie-uitzending vanuit de Koninklijke Schouwburg in Kopenhagen, waar het Koninklijk Deens Staatsballet voor u zal optreden. Deze uitzending zal eveneens worden overgenomen door de televisiestations van België, West-Duitsland, Frankrijk, Italië, Zwitserland, Engeland, Zweden en Oostenrijk. Wij pauzeren nu totdat de verbindingen in Europa tot stand zijn gekomen. En dat gebeurt in het technisch centrum van de Union Européenne de Radiodiffusion in Brussel. Hallo, dit is Sander. Say Eric, what on earth is the stuff you're sending us for the moving picture test? Is it Copenhagen? Yes, old boy, that's right. Hallo, Milano, ne recevez-vous toujours pas les images? Veuillez vérifier avec la suite. D'accord, je vais vérifier de suite avec Monte Generoso. Hallo, Brussels. Here is Bussum, Holland. We have lost the test pictures from Copenhagen. What is the matter? Hello, Feldberg, Germany. We have just heard that they are not receiving pictures in Holland. Would you check with your last relay station and let me know? Yes, Feldberg. We'll check immediately. Allô, Brussel. Maintenant, nous recevons très bien les images de Copenhagen. Ah, parfait, Milano. Hello, Brussels. I'm still waiting for the test pictures. Ah, wait a minute. Here it is. Eindelijk zijn dan nu de 351 televisiezenders verspreid over heel Europa met elkaar verbonden. Om zo dit ene programma te kunnen ontvangen en voor de eigen kijkers te relayeren. Denemarken. Het grote ogenblik is bijna gekomen. Niet alleen de televisiemensen die zitten te wachten op het begin van de uitzending in hun rijdende regelkamer buiten het operagebouw, ook de bezoekers hebben geen moeite gespaard om deze voorstelling van het ballet van de Koninklijke Schouwburg te kunnen bijwonen. Het publiek heeft plaatsgenomen. De camera's wachten. Hør efter, camera 1 klar til start fra nu 1 minut. Camera 2 klar til at zoome ind på ballerinaen midt på scenen. Ja, så er vi klar om 5 sekunder.
3, 2, 1. Så kører vi. En nu zit Fritze Lehmann op een afstand van honderden kilometers in West-Berlijn alweer op de eretribune. In België genieten de Gastons van die schone dansmadammetjes. In Nederland heeft boer Jansen een eigen logeplaats. In de ziekenhuizen en sanatoria van Europa vergeten de patiënten hun kwalen en worden meegesleept in die wereld van muziek, vreugde en schoonheid. Tu es content? Oui. Het venster op de wereld staat nu ook wijd open voor de Duvals, die net als heel Europa geboeid kijken naar wat er in Kopenhagen gebeurt. Door middel van Eurovisie heeft dit ballet alleen al op deze ene avond meer enthousiaste toeschouwers dan het in alle voorstellingen sinds de première ooit heeft gehad. Dankzij het venster op Europa heeft zich voor miljoenen mensen een nieuwe wereld geopend. Een wereld die in vroeger dagen voor slechts enkelen toegankelijk was, maar waarvan nu iedere eigenaar van een televisietoestel deel kan uitmaken.